Señores, con ustedes Sonia Fidalgo y Ignacio Varillas. Ladies and gentlemen, introducing Sonia Fidalgo and Ignacio Varillas. Muy buenas noches, damos la bienvenida a esta novena edición del LIT International, un festival de la canción en lingües minoritarias europeas que estamos encantados de celebrar en Asturias, gracias a la iniciativa del Gobierno del Principado y a la Fundación del LIT International. Ildo bestaat uit Ildo Bielsma van Waardem, Ildo Hoekstra en haar broer Jan en zus Marije van Blauwhoes, Paul van Dijk van Warkum, Abel van der Laan uit Waardem en Richard Riemersma van Driels. Hey, de Olde over. In mei wonen ze het Frieske Songfestival Lied dat nou maaien ze achter de presence aan in Gigon en moeten het opnemen met zijn 10 orengroepen die het zongen in haar minderheidstaal. Wie zijn eigen dressing room? Dat cool. Je wist wel passies. Ja, ik ging een code instellen, maar helemaal naar je koffers, dus naar je gieten. Ildo en Ilde die hebben al die teksten in elkaar zetten en dan wie ik al een beetje een idee van een melodielijn. En ja, we hebben eigenlijk misschien beiden hebben wij, of misschien trein eigenlijk, hebben we proberen om dat een beetje vorm te gaan. You prefer in a center of stage? In a stage? I'm not alone. Also, other Ilda is here. Ja, 2 Ildo's. Ze kennen elkaar van de vooropleiding zang aan het conservatorium in Zwolle. En beide kiezen ze uiteindelijk net voor de muziek als professie, maar voor orthopedagogiek en doktersassistent. Dus net alleen ga je hem dezelfde naam, maar je hebt ook een beetje dezelfde route en keuze maken. Ja, nou ja, dat is ik wel waar het veske ik hoe giet. Ja, je passie volgen. Ik al maak je soms misschien een wat verstandigere keuze. Je belooft wel altijd het viewer feelen van, van wat gewoon je droogveer is. En, en je kan best van beide kanten protten. Dat je en gewoon werk en gewoon de muziek ernaast lopen houden. Dat kan al jaar. Het Laboral Ciudad de la Cultura is een enorm complex, justjes boeten de stad. Het lijkt het heel oud, maar is oorspronkelijk gebouwd onder Franco in 1948. Nijmaken oud dus. Nou zit het er kunstopleidingsdoens, muziek en theater, maar ook techniek. En het Laboral heeft het grootste theater van Asturië. Zit ik gewoon de boel? Ja, denk er maar om, hè. Ja. Behalve een wedstrijd is Lied Internationaal vooral ook een treffen van verschillende minderheidstalen en culturen. Dat is ook een politiek en cultureel statement, maar de muzikanten moeten het waan. En maar welke oren bands ben je in de kunde aan, Paul? Nou ja, Duitsers. Ja. Duitsers. Ik weet, du weet, wie weten dat doet weten daar. Ik weet, du weet, wie weten dat doet weten daar. En wat heb ik nog meer? Pool? Ja, Pol. Ja, net. Nee, dat wie een Russen. Wie een Russen. Oh, Russen. Ja. Ah, één pot maar nee. Zit hem net uit. Dan en gine van mij schuld voor weina. No kin lied dan ook schuld. Schon
mensen ik bij elkaar. En dan maakt het eigenlijk helemaal niet uit wat voor land als komst of welke taal dat spreekt. Nou, muziek dat verstaat iedereen. Dus dat is echt universeel. Dat is gewoon wel leuk om te zien omdat dat gewoon ik echt zo is. De jongens jouwt Ilda een extra optreden in Castrillon. Ze zongen een cover van Elske de Waal. En dan is het sneeuwtien. Nou moet het gebeuren voor het publiek en de bands. We move on to the seventh performance. Representing Frisia, we welcome the group Ildau with their song Fire. Ja, het ging heel goed. Ja, dat vond ik wel. Ja, I agree. Ladies and gentlemen, the winner of Asturias 2012 Lit International is Liwen. Chilau, chuchu-muchu, etre kloche, na kloche, let on pakuldo peu marplies. Ik ken me in dit geval wel achter, ik sta er wel achter het oordeel van de jury. Ze had er echt rond, vind ik. Ja. Ik krijg van dat we hierheen rond zijn week van, wat maken die punten nu? We hebben zelf zetten en het gewoon super goed. Dus we zitten hier echt te stralen en maar die band, het is één groot feest, dat is echt super leuk.